2, 1. Dat is een van die vaste beheerders in het leven. Dat is vastgelopen. Ik kan wel een dialectje goed vinden. En het vastgelopen te maken. Niet goed is dan. En al jarenlang is aan het toch begin van een vastgelopen. Welkom allemaal. De Heizien, Lui van de Peers, de eigen partners, de zijn krafcompagnie, de Limburg, provincie Limburg. Van de ontdruktalig. Zeker ook prins Ruud ten Eerste van de Marotte. Welkom met zijn gevolg. Ruud en de afvaring van de BCL. En op de ezel steunt het kunstwerk. En we weten niet, Wim, waarom toch de BCL, hè? Deze schil, dat is altijd goed geheim. Peter, dank tot hij maar gestoomd. Maar zeker ook zoveel dank voor al 17 jaar een fijne samenwerking tussen de provincie Limburg, de Limburger en de Zijn Krafcompagnie. En ook Rob van Lee, heel veel dank voor die samenwerking die we al jaren op een plezierige manier hebben. En misschien is het wel het gezelschap wat dit samen zien organiseert even bond, of misschien kun je beter zeggen even kleurrijk, als tot het kunstwerk wat zo meteen onthuld wordt door gedeputeerde Satijnen. We zullen het zien. Kleurrijk, dan leg ik meteen de link met de afgelopen editie van de 11e van de 11e in Remmen. Een ongelooflijk palet aan kleuren, waardoor 15.000 lui genoten hebben van een prachtig, fenomenaal spektakel. En die kleurigheid, ja, die proberen we uit te stralen en die wensen we ook iedereen toe voor de vastelavond. Maar als de vastelavond 2023 zo kleurig wordt, dan denk ik dat Limburg de boos echt naad kan maken. We gaan dadelijk uiteraard het kunstwerk gewoon onthullen. De Zijn Krafcompagnie wens u nu alvast een ongelooflijk fijne vastelavond toe. En mochten we na de vastelavond denken, ja en hoe dan? Je moet gauw zien, want we hebben nog maar een paar kaarten voor de volgende editie van de 11e van de 11e. Dus spoedig, zeg het van mijn streek, spoedig om daarbij te zien. Je zit vast heel erg benieuwd wat achter de Limburgse Vedel zit. En daarvoor geef ik het woord terug aan Peter, zodat dadelijk de onthulling kan plaatsvinden. We hebben een fijne middag samen. Niet overal de vuurste van de Zijn Krafcompagnie geeft de woorden van Peter Schrijen. Ja, dat is het programma. We gaan bijvoorbeeld nog alle ogen in Limburgs door. Dat vlucht zo raar klinken als we nu in het Nederlands overschakelen. Je krijgt zo meteen in de toespraak van gedeputeerde Stefan Satijn. Dan gaan we het kunstwerk onthullen. Dan gaan we ook de kunstenaar aan zich voorstellen en laten voorzien wat uiteindelijk van dat chique schilderij in een schöne poster geworden is. Gewoon nog een heel kort interviewtje met de kunstenaar houden, zodat je weet wie het is en wat er gedaan heeft en wat zijn drijfveren zijn geweest. En dan is er ook alle ruimte voor de media om nog interviewtjes te doen. Dus dat kunt u maar goed en daarna pitsen voor ons nog een. Dus dat kunt u maar goed. We hebben een geweldige gedeputeerde Stefan Satijn, die namelijk voor ons dit programma gaat inleiden. Er heet in zijn portefeuille Economie, Grootbedrijf en Onderwijs. En vanaf vandaag, dat weet hij nog niet, maar dat willen we nu even bevestigen, is hij ook gedeputeerde voor de Limburgse vastelavond. Dus officieel steekt dan alvast met deze eretitel. En ik ga nog niet al te veel woord nog verder gebruiken. Ik wil Gerard het woord geven, Stefan Satijn, om de kunstposter te introduceren. Peter, dankjewel. En nu begint het bij sommigen misschien toch een beetje te jeuken en te kriebelen, want ze derde Maastricht die op het podium staan. Dus ik ga het toch goed in het Nederlands doen. Ik vind dat ook wel zo chic voor alle gasten. Want dames en heren, allereerst wat een prachtig gebouw hier. Ik ben hier niet voor het eerst, maar iedere keer als ik hier kom, een bijzonder punt van dynamiek. Huisvesting van de hogeschool, museum, filmhuis. En heel mooi, staat op de website, de grondstof voor culturele vernieuwing. Dus dat belooft iets voor elkaar hier vanmiddag, want waar we het over gaan hebben is natuurlijk volbloed Limburgse cultuur. Waar ik ook kom, draag ik dat gevoel van Limburgse trots en het gevoel van trots op die Limburgse cultuur ook echt uit. Met Gruutse, zeker uit Maastricht. En dat geldt zeker ook voor de kunstposter die jullie straks gaan zien. Dat is een product van samenwerking en dat is ook precies wat we met deze poster willen uitdragen. Het is een verbinder in de vastelavond.
En als je die poster laat ophangen, of je gaat die poster ophangen, dan ben je ook mede die verbinder van die Limburgse vastelovend. En dan zie je ook in je speech, die voorbereid is door Peter, dat het een zeng is. En dan zitten allerlei Maastrichtse kenmerken, die laat ik eruit. Want volgens mij heeft hij genoeg benadrukt dat het een oude Tempelier is, een oude stadsprins is. Peter, geweldig. Maar goed, een mooie traditie met elkaar is dat we hier voor de 17e keer staan. Laat dat duidelijk zijn. Dat is de traditie. En dat we ook dit jaar weer een hele mooie poster gaan onthullen. En die canvasposter die verbeeldt eigenlijk, als je mij vraagt, al die activiteiten die we hier met elkaar doen. Al die vrijwilligers in die Limburgse samenleving die vastelovend in zijn DNA heeft zitten, wordt verbeeld met die poster. En dank ook van mijn kant uit aan al die personen, vrijwilligers die vastelovend uitdragen. We hebben hier natuurlijk een mooi gezelschap staan, onder leiding van de stadsprins Ruud II van Sittard. Chapeau, jullie zijn de verpersoonlijking van de vastelovend. En we zijn hier nu bij elkaar om aan de media en alle Limburgers die nieuwe kunstposter te presenteren. Dat gaan we nu ook doen. En ik vind dat best spannend, want ik heb echt geen idee wat ik precies ga onthullen. Ik sprak net een paar mensen van de Limburger, die hadden hem wel al gezien, maar daarvoor zijn natuurlijk ook journalisten, zou ik bijna willen zeggen. Ik heb hem nog niet gezien. Ik zie alleen de Limburgse vlag en daaronder wordt hij afgebeeld. Maar voordat we bij dat moment komen, is het misschien goed dat we even de kunstenaar aan jullie introduceren, want die is hier ook. En die laat zich als volgt omschrijven. Kom even naar voren. Hij heeft een voorliefde voor het schilderen van grote portretten, waarin al zijn ervaringen op technisch en esthetisch vlak als vanzelfsprekend samenkomen. Een hartstochtelijke passie waarin hij experimenteert met verschillende stijlen, materialen en technieken met een voorkeur voor grote contrasten en de fascinatie voor rijke kleuren. In zijn werk staat de mens in het algemeen centraal. Behalve verf gebruikt hij nog verschillende andere materialen om zijn schilderijen meer volume, realiteitszin en glamour te geven. En deze structuur is kenmerkend voor zijn werk. Het resultaat is een perfect gecomponeerd kleurenspectrum met vaak tegengestelde kleuren om een zo krachtig mogelijk effect te bewerkstelligen. Volgens mij heb je die tekst zelf aangeleverd, of niet? Gevoel speelt een belangrijke rol. Hij noemt het een krachtmeting met de materie, de verf. Materie overwonnen moet worden. En de overwinning is daar wanneer de verf zich heeft laten vangen en wordt vereeuwigd onder een laag vernis. Ja, u merkt, dames en heren, samen met mij dat die woorden die lat voor die poster enorm hoog leggen. De kunstenaar die de kunstposter vastelovend in 2023 gemaakt heeft, dames en heren, is Frank Wachmans. Frank Wachmans, ik heb hem net even gesproken toen hij nog wat bescheiden achter in de zaal stond. Die woont al sinds 1994 hier in Sittard. En is geboren in, klopt dat? Brabant. Oké. Ja. Gaan we het straks over hebben. Hij heeft van jongs af aan carnaval gevierd en is dus wat dat betreft heel goed bekend met de ziel van, zoals wij dat hier noemen, vastelovend. En ik stel voor, dames en heren, dat we eerst het kunstwerk onthullen en dan graag van Frank horen hoe een en ander tot stand is gekomen. Dat ga ik niet alleen doen, gelukkig zou ik bijna wel zeggen. Dat gaat Luc samen mee doen van de Jean Kraftkoppernij en Rob van de Limburger. Er stond iets anders, maar we hadden afgesproken dat ik de Limburger zou zeggen. Hè? Ja, heel goed. Mag ik je naar voren vragen? Zullen de vlag echt op de hoofd doen? Ja, neutraal of niet? Ja, en misschien niet aan de zijkant. Ja. Je moet het heel voorzichtig doen. De vlag echt afnemen. Dames en heren, de vastelovend poster 2023. Dit is het resultaat. Dankjewel. We samen even uitrollen. Dit is natuurlijk de vastelovend poster, dat is het kunstwerk. En dit was de poster in 2003.
Hou eens iets lager. Echt jongens. Nou, Frank Wachtmans is dus de maker van de kunstposter Vastelovende Limburg 2023. Ik ken hem niet, dus we gaan dadelijk uitgebreid kennis maken. Het is in ieder geval een zeer kleurrijke poster. Ik denk dat het niet een poster is die heel veel opheftigheid veroorzaken in Limburg. Wat drukker met andere posters wel het geval wordt. En het enthousiasme hier in de zaal is ook erg groot. Het grappige is trouwens dat er heel veel kraaltjes en steentjes op die poster, op het originele kunstwerk zitten geplakt. En ik ben erg benieuwd wie dat dadelijk ook op die poster gaat overkomen. Want dat is natuurlijk wel heel spannend. Of dat persoon een kunstenaar gemaakt heeft, wat vrij plastisch is, of dat ook op een gedrukte poster eruit komt. Even zo staan, andersom staan, dan zien de mensen hier goed. Ja, misschien is het toch goed dat Frank zich nog heel eventjes voorstelt. Wie is Frank Wachtmans? Ja, ik ben Frank Wachtmans. Ik kom eigenlijk uit Brabant dus. Op mijn derde zijn wij verhuisd naar Limburg. Dus ja, ik ben eigenlijk wel een Limburger inmiddels. Ik woon en werk in het prachtige Sittard, waar we nu zijn. Ik woon en werk in Sittard, waar we nu zijn. Ik ben fulltime portretschilder. En het schilderen van portret is een hele grote passie voor mij. Wanneer is het schilderen begonnen? Of van jongs af aan of latere leeftijd? Ja, het is begonnen eigenlijk toen ik een jaar of 14 was. Toen ben ik begonnen met verf te kopen en te experimenteren, olieverf in die tijd. Ik schilderde toen landschapjes en bloemen, et cetera, weet je. En voor mensen maakte ik opdrachten al in die tijd. En ze kochten mijn schilderijtjes toen al en ik ben eigenlijk nooit meer gestopt. Ik las wel dat heb je mij ook verteld, een grote voorliefde voor portretten. Met name ook op jouw website te zien inheemse mensen. Waar komt dat vandaan? Portretten is... Toen ik op jonge leeftijd ben ik eigenlijk al gaan reizen en kwam ik in Florence uit, Venetië, Parijs, natuurlijk Amsterdam en dan kom je in aanraking met de grote meesters. De Tiziano, de Rembrandt en de Velasquez, zeg maar de grote meesters. En ik werd meteen getroffen door die portretten en ik dacht van, dat is echt, wat is het? En eigenlijk heb ik altijd die fascinatie gehouden voor het portret. De inheemse bevolking, ja, daar heb ik de waarachtige uitstraling die mensen hebben, de authentieke kleding. Met hun huidversierselen, met hun sieraden, dat heeft me altijd... ook heel kleurrijk, hè? Ja, ook heel kleurrijk, dat heeft me altijd geboeid en ik vind het fascinerend om dat op doek te kunnen vastleggen. En ik heb interesse sowieso in de diversiteit van culturen over de hele wereld. En het is mijn missie inmiddels geworden om dat vast te leggen op doek. En wat vond je dan van de vraag toen die kwam om de kunstposter Vastelovende Limburg 2023 te maken? Ik vond het een hele verrassing, een hele eer. En ik ben eigenlijk meteen begonnen met het bedenken van wat is voor mij carnaval en hoe wil ik dat gaan uitbeelden. Ja, ik ben een portretschilder, dus het lag voor de hand dat het een portret zou gaan worden. Ja. Misschien kun je iets vertellen over de opbouw van dit schilderij wat je gemaakt hebt? Ja, dat kan ik. Nou, het is een jonge dame die vrolijkheid uitstraalt, blijdschap. Ze heeft sprankelende ogen en staat eigenlijk op het moment om het carnaval in te gaan. Ik heb gekozen dus voor een portret. En ik wilde mijn technieken, wat ik de afgelopen 15 jaar heb gebruikt, wilde ik eigenlijk in dit schilderij verwerken. En daarom heb ik gekozen voor een Braziliaans outfit. En zoals je kunt zien in de hoofdtooi zijn heel veel kleine elementjes, steentjes, pailletjes en glitters in verwerkt. Ook in de veren. De veren zijn met heel veel kleuren. Ja, carnaval is kleur, dus ik wilde dat echt erin brengen. En door dat Braziliaanse outfit had ik eigenlijk de mogelijkheid om dat goed te kunnen verwerken. Je ziet ook dikke structuren, dat is ook een van mijn kenmerken, van mijn schildersstijl, zeg maar. En ik heb dat... de kleurrijke vormen en alles heb ik mooi kunnen samenvoegen in dit schilderij. Ja. Dat is je zeker gelukt, De vraag, ga je zelf ook carnaval vieren? Ik ga naar de optocht kijken. En ik loop van mijn huis naar het centrum en dan ga ik natuurlijk posters spotten. Dus ik zou zeggen, hang ze massaal op. Ja, en niet alleen in Sittard, natuurlijk in heel Limburg
Wat betekent dat eigenlijk voor je als je straks in de auto zit of op de fiets zit en je ziet overal die posters hangen? Ja, ik kan dat nog niet zeggen natuurlijk, maar het is, kijk, als je een schilderij maakt en er worden 75.000 posters van gedrukt, dat is een geweldige ervaring. Ik vind het echt, ik kan het nog steeds niet bevatten eigenlijk. Ja, je weet, tegenwoordig met social media gaat het ook vaak los. Elk jaar is er wel de een die zegt ik vind het mooi, de ander zegt ik vind het niet mooi. Hoe ga je daar eigenlijk mee om? We hebben daar samen even over gesproken dat die mogelijkheid is. Hoe ga je daarmee om? Ja, ik denk zoveel mensen, zoveel smaken, dus dat zul je altijd hebben. En ik denk een klein beetje kritiek, dat houdt je ook wat scherp. Geeft je een beetje een tegenperspectief, denk ik. Dus ja, ik vind dat niet verkeerd. Nou, als ik het alvast mag zeggen, ik vind het een prachtig schilderij. Dames en heren, Frank Wachtmans. Dankjewel. Er staat in ieder geval iemand te dringen die graag jou wil interviewen. Dan ga ik in ieder geval toch nog even een paar dingen zeggen. Want hier staat nog een groot doek wat we graag zouden willen omdraaien. Want dat is ook wel heel speciaal. Even voorzichtig, kalm aan. Ja. Wacht even. Ja. En dit is de jaarlijkse banner, dames en heren, die we laten maken en die op het knoevelement komt te hangen. Mooi op het podium, zodat hij goed zichtbaar is. En elk jaar opnieuw laten we zo'n mooie banner maken en komt het schilderij nog eens een keer in al zijn mooiheid en zijn fleurigheid tot zijn recht. Ja, dames en heren, dat betekent dat we stilaan tot het einde van deze perspresentatie gaan komen. Ik wil in ieder geval wel een aantal mensen ook nog bedanken. Op de eerste plaats, oh nee, ik heb nog iets beloofd. Zullen we dat eerst doen voordat ik mensen ga bedanken? Maar wat ik wel nog had willen zeggen is, met name ook wethouder Houtakkers, neem me niet kwalijk. Hartstikke mooi dat u hier bent, dat stellen we zeer op prijs. Maar in ieder geval heeft de vorst Marotte gevraagd of hij nog een paar woorden zou mogen zeggen. En ik zou zeggen, Joep Pijnans, aan u het woord. Dankjewel, genedigde. Ik dacht nog zoveel Maastrichts en Holles moet er toch ook zittersgekald kunnen werden. Vandaar dat ik even Peter gevraagd heb om het woord te krijgen. Je zit hier in het centrum, niet alleen van onze prachtige stad zitten, maar je zit ook in het centrum van de provincie. En we zijn er groot op dat vroeg allemaal koos te ontvangen. Natuurlijk in het bijzonder gedeputeerde, maar natuurlijk ook de ster van vandaag, de man van het schilderie. Want het is prachtig en vooral in het aankondigen van tegenwoordig de belangrijkste woord, ik doe een geweld erin leggen. En dat is vastelavond. Vastelavond is geen gewend feest. We hebben nu een prachtig oktoberfeest en we hebben vastelavond. Het verschil is, in vastelavond zit emotie en in oktoberfeest is gewoon op feest. En ik denk ook dat het de taak is van ons als vastelavondsvereniging, de taak van het SLV, PCL, om vastelavond over te brengen naar een nieuwe generatie. We kennen vanuit met de jullie die een padje op hebben, dat zullen we samen moeten doen met provincie, met gemeente enzovoort. Het is onze cultuur. We zijn langzaam van een generatie die vastelavond altijd maakt, die tekstjes maken, vastelavondswagens boeien, neem maar op, repeteren. Zeer veel langzaam naar de cultuur aan het gaan dat vastelavond geconsumeerd gaat worden. Vergaan voor de 11e van de 11e. Geen verwijt overigens, weer op het knop op de kom, wat ook goed verkocht is. Door gewoon vereer. En we moeten proberen dat we de nu vastelavond gewoon leren maken weer opnieuw, wie het altijd geweest is. Dat is een boodschap. Veren zit er gewoon er aan trek om dat te doen. De hele provincie deed dat gezamenlijk. Het getuigt dat Eugepoester dadelijk in gans Limburg ging, is dat vastelavond verbrengt. En dat we dan met afsluiten. Vier het vastelavond wie het hoort. Voor jong en oud, voor arm en rijk. En voor iedereen die het liever wordt. Dank u. En schrijf er wat brieven staan, want de deputeerde Satijn wil ook nog gaat overhandigen. Ja, want na die schoenwoord van de Vos denk ik toch gepast is dat ik de eerste vastelavondsposter aan de prins uitreikt. Dus als je mij thuis staat hiervoor stort dat dan met veel plezier overhandig ik de eerste vastelavondsposter van de provincie Limburg, samenwerking met
Dagblad de Limburger en de Genk afkoppelen. En gesigneerd door de kunstenaar. Niet door de gedeputeerde kunstenaar. En bedankt aan de kunstenaar. Ja. Frank, gefeliciteerd. Dankjewel. Wie was je gevraagd? Dat is november is dat gebeurd. Ja, ik kreeg een telefoontje met de vraag: wil jij de carnavalsposter maken van 2023? Ja, ik heb meteen ja gezegd. Want? Ik vind het een hele eer sowieso om het te maken. En ik heb in de afgelopen jaren zag ik natuurlijk altijd die posters voor het raam hangen. En ik dacht, hoe zal ik dat gaan doen als ik daarvoor gevraagd werd. Dus je had hem al in je hoofd? Ik had hem vrij snel in mijn hoofd, ja. Ik heb er wel een paar dagen over na moeten denken, maar ik wist eigenlijk wel meteen wat ik van plan was. Ja. Ik heb even snel jouw werk zitten googlen. Het is kleurrijk, mensen staan erop, exotisch vind ik ook iets wat bij jou past. Dat komt ook allemaal terug in deze poster. Precies, ja. Dus kijk, ik probeer de tradities zeg maar, van die inheemse bevolking vast te leggen op doek. En ik vind dat carnaval is ook een heel oud volksfeest met een hele rijke traditie. En dus ik denk dat er wel raakvlak zit tussen mijn werk en ja, het schilderijprincipe. Er zit wel een raakvlak, denk ik, in traditie vast te leggen. Ja. Ja, en carnaval is voor mij, ik heb erover na moeten denken, ik denk van, wat is carnaval voor mij? Dat is kleur, dat is vreugde en feestelijk effect. En die drie elementjes die wilde ik eigenlijk samenvatten in dit portret. Als ik daar naar kijk, hoor ik samba muziek. Ja, dat klopt. Dat voel ik ook. Hey Frank, en hoe spannend was het? Want misschien kunnen we even de camera wat dichterbij. Er ligt heel veel op, hè. Ik blijf er netjes af voor. Er zitten allemaal strassteentjes opgeplakt. In de verf zit heel veel diepte in. Hoe spannend is dat om dat weer terug te brengen naar het platte, gedrukte vlak? Ik wist al van tevoren dat het moeilijk zou worden, omdat dat weet ik uit ervaring. Ik werk met een beetje 3D-achtige effecten, zeg maar, en dat zie je niet terug in een poster. Dus er is wel inmiddels een mooi filmpje gemaakt door de provincie Limburg, waarin je kunt zien hoe het is gemaakt. En er is ook nog een verrassing in dit schilderij, dat is als je het licht uitdoet en je schijnt er met een lampje op, dan krijgt het een heel mooi magisch effect, dan wordt het een soort sieraad. Dat kun je terugvinden in het film. Hey, en toen jij de opdracht kreeg en toen je hem aannam, ben je toen ook terug gaan kijken naar al die andere posters? En heb je bedacht van nou, dit ga ik zeker niet doen of dit ga ik misschien ook wel doen? Minimaal. Ik heb een klein beetje teruggekeken, maar ik heb toch gewoon echt gemaakt wat ik wilde maken. Ja. Hey, jouw werk hangt nu in de grootste etalage van Limburg volgens mij. Hè? Tenminste, over een paar dagen als die overal in Limburg hangt. Vervult jou dat met trots? Ja, natuurlijk. Ja, zeker. Ik vind het een hele eer nogmaals om dat te mogen doen. Ja, er zijn toch kunstenaars van naam voorgegaan. Dus ja, ik vind het een hele eer. Je hebt er daar prima van afgebracht. Gefeliciteerd. Dank je wel. Ja, tot zo biedt ook de linie. De Limburger, Genk Afkoppelij en de provincie Limburg maken deze kunstposter vastelovend in Limburg. Het is dus niet zomaar een poster, maar het is echt een kunstposter. Mocht je die willen krijgen, dan moet je even checken de website van de Gezet. Daar vind je namelijk alle lekkere woorden die je af kunt horen en wie dat precies in zijn werk heeft. Tot zo biedt Zittert, tot zo biedt de linie terug naar het normale leven, zou ik zeggen.